Het is Joet op de kop al 30 jaar lien dat de tredjende Alversterrentocht rijden waard. De hele tocht waard Joet nog eens door de NPO op televisie zien litten. In Hielpen kwamen de sterkste rieders van die Alversterrentocht nog eens bij elkaar. De winnaar, Evert van Bentum, die in Canada wint, wie er net bij. De nummer 2, Henry Ruitenberg-Wol. Ik kan me niet meer inhouden daar. Evert van Bentum, Henry Ruitenberg, dat is de inzet. Kiesten en Kooijman zitten daar in tweede lijn positie. En het gaat Evert van Bentum worden, of gaat het Henry? Het is Evert van Bentum. En weer tweede. Weer tweede, het blijft steeds hetzelfde. Ik hoop dat het nog een keer anders wordt, maar ik denk dat het niet gaat gebeuren. En kinderen ook gelukkig om zien. Bij de vrouw waard Leni van der Hoorn eerste. Ze is nu 66 en vertelt grutskoel wat er in het Reetrietmuseum in Hielpen al je van had te zien is. Dit kleding had ik aan. Dit is een wielershirt. Dus dat je wat eten mee kan nemen. Want je weet nooit hoe dat allemaal loopt en zo. En mijn schaatsen zijn dat. Ook vaste schaatsen nog. Hè? Geen klappers of wat dan ook. Dus dat is, en die wanten die heb ik ook aangehad zo. Wil iedereen hierheen blijven kijken? En dan nog eens op de foto. 30 jaar ouder en een protte sterke verhalenrieker. In het museum krijgt de winnaar van Jontje 84 en 86, Evert van Bentum, een prominent plakje. Dat had er verzinnen, zei Ruitenberg. Die doe ik al een sportieve verliezer weer. Ik kon gewoon niet beter, dus ik heb alles uit de kast gereden dat erin zat. Dus. En vaak dan zeggen ze, ja, net niet gewonnen, maar ik zeg, ja, er was er maar eentje voor me, de rest was achter mij. Dus, het mooiste, de prestatie op zich, ik vind dat gewoon het evenement, dat is mooi. Het blijft uniek, nu na 30 jaar weer, het blijft gewoon iets unieks.